Oud-topman Wisse-Dekker van Philips is vanochtend om het leven gekomen bij een eenzijdig ongeval in de Nieuwstraat in Zouteland. Door nog onbekende oorzaak raakte de 88-jarige dekker rond kwart over tien met zijn auto van de weg en reed tegen een verkeersbord, een hek en een schuurtje van een woning. Al vrij snel bleek dat hij was overleden. De toedracht van het ongeval wordt nog onderzocht. Om half één werd de weg weer vrijgegeven. Wisse-Dekker verbleef regelmatig op Wogeren.